Het taalcafé kreeg donderdag hoog bezoek van gouverneur Emiel Roemer, die met veel interesse in gesprek ging met de deelnemers. Het taalcafé dat, is een plek waar mensen die de Nederlandse taal nog niet zo goed spreken, samen kunnen komen om in de praktijk de taal te oefenen met elkaar. Tevens te ontmoeten, hè, dat is ook een belangrijk doel daarvan. We worden begeleid door vrijwilligers die de taal wel goed spreken. Dus mochten gesprekken vastlopen of mochten mensen op bepaalde woorden niet komen, dan kunnen de vrijwilligers de mensen weer op weg helpen om te zorgen dat de gesprekken wel gevoerd worden. En in hoeverre verschilt het taalcafé dan van een taalkursus? Het taalcafé is echt een ontspannen ontmoetingsplek om de taal in de praktijk te oefenen. En dus niet gericht op het leren van de taal zoals bij een cursus. Op het moment dat ze dat hier kunnen doen in een relatief veilige setting, zeg maar, met elkaar, onder het genot van een kopje koffie, dan helpt dat misschien ook wel dat ze dat buiten op andere plekken ook makkelijker kunnen doen. En hoe gaat zo'n bijeenkomst er dan aan toe? Ja, het ligt er een beetje aan hoeveel mensen dat het zijn, of het verdeeld moet worden in groepjes of niet. Maar bij een kleiner aantal maken we gewoon één groep. Dan is er koffie en thee. Dan beginnen de gesprekken eigenlijk. En dat begint natuurlijk meestal met van, goh, hey, hoe is het ermee? En dan ontstaan er vanzelf wel ook andere gesprekken. We spelen bijvoorbeeld ook wel eens spelletjes tijdens het taalcafé. Wat we ook wel eens doen trouwens, dat is ook wel, we maken dan, moet ik het excursies noemen, maar dan gaan we bijvoorbeeld met de mensen naar buiten toe, naar een winkel of naar een museum, om zo ook kennis te maken met hoe werkt dat in Nederland dan, aan een kassa bijvoorbeeld, of in een museum ook iets te leren over Nederland of over andere thema's. En waarom is meneer Roemer hier vandaag bij aanwezig? Dat is eigenlijk op initiatief van een van onze vrijwilligers. Die heeft in 2023 een uitnodiging gehad om bij meneer Roemer op bezoek te komen. Deze vrijwilliger René die dacht, dat is wel een mooi idee om meneer Roemer dan ook een keer hier uit te nodigen. Waarom bent u vrijwilliger geworden bij het taalcafé? Ik ben vrijwilliger geworden omdat ik al langer actief was op dat gebied bij het AZC in Overloon. En ik vond hiervan ook wel leuk om mee te doen. En toen ben ik eigenlijk een keer als luisteraar naar het taalcafé gekomen en weer teruggekomen. En weer teruggekomen. Gewoon omdat ik het fijn vind. Dan kom ik wel zelf uit het onderwijs. Ik reisde ook graag, ik doe het tegenwoordig helaas minder. En dan vond ik het al fijn om mensen uit het land te ontmoeten. En nu staan ze bij jou. Ik laat blijken, u bent hier welkom. Ik vind het fijn dat je er bent. Mijn man begint al te lachen, dus die weet het wel.